Het hele jaar door bakken we in de bakkerij mee met feestdagen en andere bijzondere gelegenheden. Denk aan Sinterklaas, Kerst en Pasen. Maar ook aan bruidstaarten, verjaardagstaarten en beschuit met muisjes. En wat dacht je van Koningsdag of het WK voetbal, als al het gebak oranje kleurt? Mensen denken bij feest al gauw aan taart. Maar vergis je niet, ook in de broodbakkerij kennen we tal van feestproducten. Denk aan kerststollen, paasbroden of verwenontbijt voor moederdag. We nemen het publiek mee in de wonderenwereld van de bakkerij en gaan ze natuurlijk verrassen met feestelijke lekkernijen. Verwacht mooie verhalen achter de oliebol, paaseitjes of oranje tompoezen. Want ik serveer een proeverij van grondstoffen en signatuurproducten. Natuurlijk ook mooie verhalen en een theatraal sausje. Want het is altijd feest als de bakker is geweest.